Ja, dankjewel voor deze vraag. Allereerst, wat dokter Mike Mercure net ook al verteld heeft, is dat dit een bacterie is die heel erg normaal is. Hij komt bij ons allemaal voor en vanaf het moment dat je geboren bent, kom je ermee in aanraking. Kleine kinderen die kunnen geïnfecteerd raken, maar die worden er over het algemeen niet heel ziek van. Wat je ervan kan krijgen in de leeftijdsgroep tussen bijvoorbeeld 3 en 7 jaar is iets wat we roodvonk noemen. Dus dat kan zijn dat je vlekjes over de huid krijgt met koorts en keelpijn. Over het algemeen gaat het ook weer vanzelf over na verloop van tijd. Als je ouder wordt, dan is je afweersysteem weer een stukje sterker en heb je over het algemeen helemaal geen last meer van. En als je weer later ouder wordt, dan kan je afweersysteem weer wat minder sterk worden en dan loop je weer iets meer risico op het ontwikkelen van een infectie. En op een ernstige infectie, die kans is eigenlijk nog steeds heel klein in eigenlijk alle leeftijdsgroepen, in alle risicogroepen. We spreken vanaf koorts vanaf een temperatuur van 38,5. Koorts, wat we meestal zeggen, rond de 40 graden kan een kind gewoon hebben. Wat je kan doen is natuurlijk paracetamol gebruiken. Dat kan de temperatuur wel iets naar beneden brengen. Als het daarboven is en er is sprake van vlekjes of keelpijn, dan heb je sowieso een reden om even naar de huisarts te gaan. Dat wil alleen niet zeggen dat het deze bacterie is. Maar het kan ook een veelvuldigheid van andere dingen zijn, zoals virussen. Ik noem maar wat, COVID of griep. Dus het is niet heel specifiek wat deze bacterie veroorzaakt.